Ik ben Michel Dutordoir en ik ervaar dat ik meer ben dan mijn fysieke werkelijkheid. Dat ik bewust en vaak ook onbewust andere domeinen, andere dimensies betreed. Vaak is het bij mij ook iedere keer een speciale ervaring, omdat ik ook niet weet waar ik ga toekomen en hoe en met wie dat ik daar contact ga hebben. Vanuit mijn ervaringen zijn er twee mogelijke uittredingen of twee mogelijke manieren van uittreden. De eerste is een fysieke uittreding, waar ik echt concreet compleet uit mijn lichaam gaat, waar ik mijn lichaam kan zien en ik er volledig buiten ben. Dat is een fysieke uittreding. De tweede uittreding is een geestelijke uittreding, waarbij ik via een meditatieve opbouw op een zeker moment mijn geest verruimt en ik kan zeggen, oké, laten wij dan vooral in die astrale wereld gaan kijken wat er daar is. En binnen die geestelijke uittredingen is er dan ook nog de mogelijkheid om u volledig onafhankelijk te maken van uzelf en u te laten begeleiden door wezens aan de andere kant. Een astrale wereld of een astrale werkelijkheid is de wereld waar wij na de dood toekomen. Dat wordt zo benoemd. Binnen die astrale werkelijkheid zijn er nog verschillende werkelijkheden, maar de algemene term is, u bent dood, u komt toe in een andere wereld en die heet de astrale wereld. Ja, bijna doodervaarders, die ervaren dat vaak als een opluchting. En een opluchting van wat? Van er is iets nadien. Mensen die met stervenden bezig zijn, die kennen dat fenomeen. Die kennen dat fenomeen van mensen die geleidelijk aan in een andere dimensie komen. Als we in normale omstandigheden kunnen sterven, dat zij geleidelijk aan het fysiek lichaam verlaten en dat ze al contact hebben met de andere zijde. Dus het is een fenomeen die terug natuurlijk is. Maar blijft dat jij mens bent en blijft dat jij als mens hier zaken moet oplossen. Bijna doodervaarders, die, ik kan een lelijk woord gebruiken, die flirten eigenlijk net onder de dood. Die hebben een ervaring buiten het lichaam, dus die gaan fysiek uit het lichaam. Die zien zichzelf ook heel vaak liggen, maar ze blijven heel dicht bij henzelf. Dus ze zien zich, maar het is een volledig lichamelijke uittreding en een bewustzijnsverruiming op dat moment ook. Velen ervaren dat ook, dat zij inzichten krijgen, dat zij antwoorden krijgen over hun leven op zeer korte tijd, de tijd dat ze uit hun lichaam zijn, dat zij informatie krijgen, bijvoorbeeld ook over een ziekte, dat zij te weten komen van wanneer heb ik dat gekregen en hoe heb ik dat gekregen. Omdat je in een ander bewustzijnsniveau vertoeft. Uittredingen zijn zeldzaam in een bewuste vorm. Maar uittredingen in een onbewuste vorm zijn zeer natuurlijk en een zeer normaal fenomeen. Dat mensen dit ervaren in hun onderbewustzijn, vaak in hun slaap, dat zij buiten hun lichaam gaan om juist ook eens in die vrijheid te komen, vanuit hun lichaam te zitten. De meesten weten het niet. Als ik fysiek uittreed, gebeurt het ook 's nachts. En dan weet ik het ook niet. Ik kan alleen maar regelmatig ervaren dat als ik plots wakker word 's nachts, dat ik mijn ogen open doe, dat het pikdonker is, maar echt dan donker, donker,
zwart en dat ik een fractie van een seconde later iets voelt in mijn lichaam glijden. En het glijdt compleet, het doet een soort klik. En dan zie ik. Waarbij ik, voor mij een bewijs is van, ik ben eigenlijk ergens gaan wandelen. Ik ben ergens in een andere dimensie geweest, maar ik ben er mij niet bewust van. De allereerste keer dat ik dat ervaren heb, ik denk dat dat wel, het zal wel 20 jaar geleden zijn. Maar ik ervaarde dat vooral omdat ik bewust was dat ik 's nachts vooral aan het kijken was in een soort stad of parken die ik niet kende en niet herkende ook als zijnde iets aards. Als ik dit ervaren heb, dan ben ik ook gaan beginnen zoeken en boeken beginnen lezen van wat is dat nu eigenlijk? Wat heb ik gezien en wat zie ik? Zonder iets te moeten doen, vooral 's nachts, zie ik iets. En ik ben zo ook bij de boeken van Bob Monroe geraakt. En als ik dat gelezen heb, ik zeg, ja, dat is het. Die man heeft beleefd wat ik zie. En ik ben dus verder en verder daarmee gaan beginnen oefenen. Dat vraagt oefening en het vraagt heel veel vertrouwen in uzelf om die frequenties te verhogen, die dimensies durven ingaan en mensen te ontmoeten daar, die overleden zijn. Voor ik die ervaring gehad heb, was ik absoluut niet religieus bezig, niet spiritueel bezig. Dus voor mij kwam het in ene keer plots vanuit het niets. Ik ben eerder een mentaal type. Ik ben eerder iemand die met zijn verstand werkt en die niet alles maar opneemt als zijnde ja en juist. Nee, ik moet het ook allemaal zelf ervaren. En het is ook daardoor en daarvoor dat ik ben beginnen experimenteren. Heel vaak experimenteer ik. Ik doe het alleen om gewoon dat verruimingseffect te kunnen ervaren. Dat is iets, je kunt dat heel moeilijk uitleggen, maar eens dat jij in een bewustzijnsverruiming bent u zeer groot. En daar ervaart je ook veel meer en daar ervaart je ook anders. Net zoals die mensen die een bijna doodervaring hebben beleefd, is dat ook bij mij. Ik heb helemaal geen angst voor de dood. Ik zou bijna algemeen willen zeggen dat de meeste mensen geen angst hebben voor de dood. Alleen, ze hebben angst om te lijden, om dement te worden bijvoorbeeld. Daarvoor hebben ze angst. Maar over het algemeen hebben de mensen daar geen schrik op. Men spreekt er eigenlijk ook niet over. Vooral in het Westen spreekt men niet, of niet vaak over de dood. Dat is iets voor God, dat is iets voor de priester, dat is iets voor de kerk, maar wij komen daar niet in tussen. En langs de andere kant, het feit dat men, als men een BDE-ervaring heeft gehad, dat is natuurlijk iets fenomenaals dat men tegenkomt. Men ervaart dat men meer is dan zijn fysiek lichaam. Men ervaart dat die dimensie niet tussen de maan en de sterren is, maar dat die dimensie tussen ons is. En dat je die kunt beleven, dat je die kunt voelen. Anderzijds is het ook zo dat de mensen die dat niet beleefd hebben, blijf ik erbij dat het een natuurlijk proces is. Men moet niet bang zijn voor de dood, men heeft het onbewust. En ook als je gelooft in vorige levens, heb je dat misschien al 100 keer gedaan, dat sterven. Over die slechthorenden, blinden, mensen die gehandicapt zijn. Ja, hoe gaan die over? Hoe zijn ze dus in die andere wereld? Hebben ze dan ook nog een been tekort? Of zijn ze blind? Blijven ze blind? Er is dus op het moment dat je overlijdt, dat je sterft, dan
verlaat jij je grofstoffelijke zintuigen. Het is niet zo gemakkelijk om dat te beseffen, maar je grofstoffelijke zintuigen, dat is ervoor als je mens bent. Dus als je daar buiten bent, heb je die grofstoffelijke zintuigen niet meer, maar je hebt wel nog zintuigen die veel scherper zijn, die veel groter zijn. Als jij aan de andere kant iets ziet, dan kijkt jij voor u, dan ziet jij wat er achter u gebeurt en ziet jij wat er overal gebeurt. Je hoort ook alles, maar je hoort alles in een punt. Een punt die je zelf vertaalt in een zin. Aangezien dat er aan de overzijde veel minder tijdstructuur is, kan men ook geen grote zinbouw maken. Men geeft u een punt, maar je begrijpt die punt. En je kunt die vertalen. Nu, mensen die traumatisch overgaan, of die fysiek mankementen hebben, die hebben het fysiek niet meer. Alleen hun etherisch lichaam, om het ingewikkeld te maken, het etherisch lichaam is uw dubbel. Dat zit zo eigenlijk juist zo'n 10-tal centimeter rond u. Het is dat die eigenlijk vertrekt. Dat is eigenlijk uw tweede body. En die tweede body, die moet daar ook vaak genezen. Daarvoor zijn er aan die andere zijde, in die astrale werelden, plaatsen, oorden, waar je opgevangen wordt. En waar je mensen die een moeilijk leven achterlaten, geestelijk, als ik het zo mag zeggen, genezen. En waarom doen ze dat? En daar moet ik even een klein woordje over incarnatie praten. Die doen dat juist opdat uw geest heel zuiver en heel diepgaand beseft van, ik heb wel 2 benen. Ik kan ook zien. En de trauma die je opgelopen hebt in je levende, misschien door een ongeluk of zo, waar je echt getraumatiseerd bent, die trauma moet gezuiverd worden in je geest. En dat doet men daar. Er zijn healingcentrum, als ik het zo mag benoemen, waar je onder andere genomen wordt. Waar dat je geest gezuiverd wordt. En waarom is dat belangrijk? Als je wat gelooft in reïncarnatie, het is dezelfde geest, de gezuiverde geest, die terug de fase van incarnatie neemt. Hij neemt nog wel andere zaken over, maar om het simpel uit te drukken, het is die zuiverde geest. Moest je dat niet doen, ja, dan neemt je weer al trauma's mee naar je nieuw leven. Dat is niet de bedoeling. Er zijn dus twee zaken dat belangrijk is, meen ik. Dat is, wat aan je eigen werken voor de dood, dat helpt u enorm om minder aan uzelf te moeten werken na de dood. Hoe dat het voor de mensen overkomt, dat kan ik eigenlijk tamelijk goed voelen. In de zin, als ik een voordracht geef daarover, dan heb ik altijd mensen die mij kunnen volgen en mensen die met grote ogen naar mij zitten te kijken van, ja, dat zal wel zeker. Of van, ja, dat is hier een die serieus aan het doordraaien is. Eén ding is zeker, ik hoef niemand te overtuigen. Trouwens, wat men vaak als antwoord geeft van, ja, je kunt dat niet bewijzen. Als ik op de grote markt zou staan en zeg van, hela, ik ben in de astrale wereld geweest, ja, dan pakken ze mij gewoon op. Dan vraag ik aan de mensen, zeg mij eens op welke manier en hoe jij een bewijs zou willen krijgen. Hoe? Daar krijg ik nooit geen antwoord op. Omdat dat niet te bewijzen is. Alleen, zeg ik, als u dat wenst te bewijzen, begint eraan. Onderzoek. Boeken vol in de bibliotheek. Begin te lezen. Luister naar uzelf. Luister wat dat er in u kronkelt. Waar is uw oerkracht, als ik het zo mag uitdrukken? Je moet daarvoor niet religieus zijn. Je hebt een kracht in u. Gebruik die.
ontdekt die. En dan kunnen er zaken beginnen openkomen. Wij leven in de westerse wereld precies alsof dat wij in een doosje leven. Alles is geregeld. Alle verzekeringen zijn klaar. Je kunt kopen wat dat je wilt. Het is allemaal georganiseerd. Opstaan, slapen, werken, dat is perfect. Maar allemaal met de dood is, daar hebben we geen tijd voor. Neem dan tijd voor. Kijk dat je meer bent dan dat geeft ook meer zin aan je leven. Dan begrijp je ook waarom dat je bepaalde dingen meemaakt. Dan begint je dat te snappen. Dan kun je, als je het snapt, kun je er iets aan doen. In plaats van te zeggen, ik zie hier af, het is hier altijd mijn fout, en ik krijg altijd maar dat, en ik krijg altijd maar dat. Doe er iets aan, begin eraan. Begin aan jezelf te werken. Jezelf werken begint je geest te openen. Meditatie, men spreekt over meditatie van soms is dat zweverig. Nee, het brengt u tot uw essentie. Geleidelijk aan krijgt jij diepgang in jezelf. En op die manier, en ik hoef aan niemand uit te leggen hoe dat ze het moeten doen, want u bent een individueel persoonlijkheid en u bent krachtig genoeg om dat te ontdekken, hoe dat uw weg is. Doe dat. En dan moet ik niks bewijzen. Ik wil toch even iets vertellen in verband met mensen die met stervenden omgaan. Palliatieve diensten, verplegers of verpleegsters. Als iemand sterft, is het goed dat bijvoorbeeld de geliefden daarbij zijn, de familie daarbij is. We zijn daar een beetje uit onze traditie. We doen dat niet meer. Dat is alweer iets voor een ander. Maar het is heel gunstig, omdat je ook aan de stervende nog zaken kunt uitpraten. Ook de stervende kan zaken uitpraten. Als we sterven, vallen alle maskers af. Gelijk wie dat we zijn, de maskers vallen af. En dat is nog een keer de mogelijkheid om zaken af te ronden. Om zaken nog een keer af te sluiten. Om dingen uit te spreken. Dat is belangrijk voor als je de overgang maakt. Want wat niet afgerond is, wat niet opgeruimd is, dat pak je dan mee. Het is best dat je voor je sterft nog de kans hebt om zaken te vertellen. En als een stervende zegt van, tja, het is precies of dat er iemand door de muur komt, of ik zie mijn moeder, of ik zie mijn vader. Gelooft het. Ga mee. Begin niet te zeggen, maar ik zie het niet. Nee, hij ziet het. Dat is, hij of zij, dat is omdat zij al bij het stervende contact beginnen maken met de astrale wereld waar dat ze toekomen. Geef een toekomst aan de dood. Vraag aan de stervende, wat ga jij doen voor ons als je aan de overkant bent? Geef een toekomst. Zeg niet dat het gedaan is, wat ga je doen? Ga je papa nog een keer zien? Of ga je mama? Of doe een keer de groeten? Geef daar een toekomst, want dat is zo een opluchting. Van aan de stervende te weten van, er is nog iets, er komt nog iets, ik heb nog een boodschap. En vooral toestemming geven. Daar hoor ik heel vaak, toestemming geven, je moogt gaan. Het is oké. Vaak vertrekt ze dan heel snel. Geloof wat dat zij zien, zelfs als hij het niet ziet. Maar als je zelf bezig bent met aan jezelf te werken, dan gaat je op een zeker moment ook dingen beginnen te zien of voelen. De grofstoffelijke zintuigen, het laatste is het oor, het gehoor die vertrekt. Als je vertrekt, dan zijt jij uit je lichaam, gelijk die bijna doodervaarders, net op dezelfde manier. En komt je heel snel in een levensoverzicht. Een levensoverzicht die heel vreugdevol kan zijn. Van wat heb ik allemaal gerealiseerd? Vooral als je net ervoor heel veel hebt kunnen loslaten. Heel veel hebt kunnen uitpraten. Dat je rugzakje leeg is. Zo leeg mogelijk. In feite
binnen dat kokonneke waar je toekomt, voelt je en ziet je wat uw gedachte, wat uw handeling voor u veroorzaakt heeft. Welke gevolgen er zijn. Maar je ziet en je voelt ook wat het gevolgen zijn voor uw naaste. Je ziet en je voelt ook wat de gevolgen zijn bijvoorbeeld voor een streek. Of voor een land. Of voor een wereld. Stel dat er iemand een oorlogsmisdadiger is, die zal dus een serieus invloed hebben op de wereld en die gaat dat voelen. Waardoor dat er bepaalde overgangen, als je in zo'n kokonnetje zit, wat dat nou serieus beladen is, dat soms moeilijk is. En als dat moeilijk is, dan zijn mensen, zoals ik, die nog op aarde leven, die fungeren als soort gids over de dood heen. Of de gids aan de andere zijde, die dus op die mensen inspelen, proberen wakker te maken. Van, je bent niet meer dood, want ze zijn zo geconcentreerd op wat dat ze op aarde gedaan hebben, dat ze vergeten dat zij dood zijn. En dan moeten we ze wakker maken. En dan maken we ze wakker. Soms lukt dat goed, soms lukt dat niet goed. Dat is eigenlijk een taak van een gids. Maar de meeste mensen gaan gewoon over, zonder problemen. U wordt daar opgewacht. U komt daar niet in een leegte, u wordt daar opgewacht. Ik heb al heel veel mensen gezien die geliefden herontmoeten, amicaal omgaan, elkaar knuffelen, elkaar vastnemen en begeleiden, meegaan. U wordt daar zo opgevangen in een sfeer, en daar ga ik proberen van dat uit te leggen. Als je hier op aarde hebt je lucht. Daar heb je geen lucht, je hebt een sfeer. En de sfeer is zo hartverwarmend, zo onvoorwaardelijk. Het is een liefdesfeer. Ik kan het niet verwoorden, maar het heeft u een welkom van, gelijk dat je bent. Men verwacht niet anders dan wie jij bent, zoals jij bent. En je wordt opgevangen door die sfeer, door die omgeving, spontaan. Het is een warme, aangename sfeer die u optrekt, ophemelt. Je wordt daardoor opgezogen. En wat heel belangrijk is die onvoorwaardelijkheid. Men neemt u zoals je bent. Er staat daar niemand met zijn vingertje op. Hebt niet goed gedaan, hè? Niemand. De enige die de rechter is, dat zijt u zelf. Je bent de enige die bepaalt van, heb ik nu, wat heb ik nu geleerd? Heb ik toegedaan? Heb ik veel pannenkoekjes in Blankenberg gegeten? En was dat leuk? En met wie? En met wat? Je ziet het allemaal. Hop. Het is allemaal niet triestig, hè? Het is allemaal niet triestig, hè? Er wordt daar, ik weet niet hoeveel gelachen, hè? En gefeest, hè? Gelijk dat wij dat hier doen. Die sfeer daar is... Soms vraag ik aan de mensen van... Hoe zou jij dat zien? De hemel. Paars paradijs. Ja, dan krijg ik vaak geen antwoord. Ik zeg, allee, stel je nu een keer voor dat er daar nu allemaal groene mannetjes staan, met die antennetjes, en dat je in zo'n koepel moet gaan. Zou je dat leuk vinden? Nee. Wat zou het logischste zijn? Ik krijg geen antwoord. Ik zeg, maar het logischste is toch wat dat je kent. Is de aarde, het is de natuur, het is een huis. Ik zeg, mij maakt dan maar gewoon hetzelfde aan de andere kant. Je kent dat is toch zo eenvoudig, zoek het niet te ver. Er zijn daar prachtige parken en tuinen en de geuren zijn daar ongelooflijk zuiver. De kleuren, er is geen enkele kleur die meer is dan een ander. Dat is allemaal perfect. En je wordt daardoor allemaal opgezogen. Opgevangen. Wat moeten we nog meer hebben? Maar dat is het. Dat is onze kopie van onze eigen wereld. Plus de mensen die je komen opvangen. Geeft een toekomst. Het is best leuk aan de andere kant, hè? Niet triestig, hè? Ja, absoluut niet, hè? Er worden daar heel veel
is dat heel veel humor. En heel veel begrip. En die onvoorwaardelijkheid, dat is iets die ik daar zo dikwijls heb gevoeld van, je zijt wie dat je zijt. In verband met dat levensoverzicht, dat kokonnetje, na uw sterven. En binnen dat kokonnetje ben jij de enige rechter voor jezelf. En naar mijn gevoel kan dat de hemel zijn, het vagevuur of de hel. Als jij een goede overgang hebt, is dat direct gaat je naar de hemel, bij manier van spreken. Moet je nog wat verwerken, dan zeg ik dat is misschien het vagevuur. Of de hel, als je er helemaal niet meer uit geraakt. Er zijn dimensies waar wij als gids best niet gaan. Dat zijn gebieden die heel sterk chaotisch zijn, heel sterk emotioneel geladen zijn. Want je wordt, als je met een zwaar emotioneel pakket zijt, word je automatisch ook aangetrokken naar die velden, die dezelfde sfeer creëren. Ik ga u een klein voorbeeldje geven om je dat wat duidelijk te maken hoe zo'n sfeer werkt. Als u bij mensen binnengaat hier op aarde op bezoek en er is daar juist ruzie geweest, dan kom je binnen, dan word je ijskoud, dan voelt je dat. Dat is de sfeer. Als je bij mensen binnengaat waar er vreugde en plezier en liefde is, en jij komt binnen, gaat dat voelen. Op dezelfde manier, als jij een overgang doet die moeilijk is, en het zijn uitzonderlijke gevallen, hè, vergeet mij niet, het is niet voor iedereen, het zijn uitzonderlijke gevallen, dan word je ook in zo'n sfeer opgevangen. En dan is het moeilijk om daaruit te geraken, want daarvoor zijn er gidsen, daar wordt op gewerkt, wij ook, maar het is een beetje moeilijk en lastig en wat gevaarlijk, omdat die aantrekkingskracht te groot zou zijn, dat wij onszelf daarin zouden verliezen. Maar voor mij, naar mijn ervaring, is de hemel, het vagevuur en de hel, dat kokonnetje. En als jij dat kokonnetje zijt, dan... Dat kokonnetje, dat noemen ze, als je eruit zijt, het is een beetje gelijk het kuikentje die uit het ei gaat, dat noemen ze een astrale schil. Dat is zo'n overblijfsel, dat hangt dan daar in die atmosfeer. En in normale omstandigheden lost zich dat op. Dat verdwijnt, wordt opgelost. Maar als men daar energetisch aandacht aan geeft, wij mensen van hier, dan kunnen we dat in stand houden. Bijvoorbeeld een profeet, of onze lieve vrouw, ja, om een beetje de twee te tonen, die gaan uit dat kokonnetje, die gaan verder. Het kokonnetje blijft eigenlijk bestaan, maar wij bidden. Dus wij laten dat kokonnetje niet los. En hoe meer dat wij daar bidden, hoe meer dat wij aandacht aan geven, hoe meer mensen daar aandacht aan geven, hoe groter het wordt. En hoe meer invloed het heeft op de wereld. Dus dat is een energetisch systeem die dan vast blijft liggen, omdat wij het voeden, gewoon door er naartoe te gaan. Nu, in verband met die dimensies en verschillende astrale dimensies, je zei dat daarnet, ik geloof dat in de Bijbel staat dat men zegt van in de hemel, nee, in het Frans zeggen ze Notre Père qui est aux cieux. Onze Vader die in de hemelen is of zij. Ik geloof dat ze dat nu veranderd hebben. Maar oorspronkelijk is het in het meervoud. Wat het eigenlijk bewijst van, er is geen één hemel, er zijn hemelen. Ik ga, daar ben ik zeker van, niet in een islamitische wereld terechtkomen. Ik zou me daar helemaal niet thuis voelen. Misschien in de christelijke, omdat ik ooit christelijke levens gehad heb. Dat kan. Ik weet het eigenlijk zelfs nog niet goed, maar ik weet waar ik niet zou gaan.
En dat is logisch, van niet ga ik zo mij daar niet thuis voelen. Men weet waar dat jij naartoe wilt gaan. Ik krijg heel regelmatig de vraag van, hoe zit het met de zelfdoding? De zelfdoding, dat is iets heel persoonlijks. Zoals ik daarnet zei, heb je de kans om binnen jezelf een keer te gaan kijken waarom, en waarvoor en hoe met jezelf bezig zijn. Heel veel zelfmoorden zijn gepland of niet gepland. Als ze gepland zijn, gaf u dat de tijd om introspectie te doen. Hè? Van, hoe voel ik mij niet goed? Oké, dan moet er iets aan doen. Voel je niet goed? Doe er iets aan. Kan niet. Oplossing. Er is, ik krijg van mensen die zelfdoding gedaan hebben, niet impulsief, aan de overzijde krijgen zij een inzicht van hoeveel mogelijkheden dat zij niet gezien hebben of niet willen zien, van mensen die een hand aanreiken, van systemen die men nu toont, weet ik niet wat, en dat men dat gewoon negeert, omdat men dat niet kan op dat moment. Maar men ziet dat dan, en dan zegt potverdorie, ik had er kunnen uit zijn. Ik had gewoon leven, want dat leven is zo belangrijk. Als je aan de andere kant kijkt, is je leven zo belangrijk. Dat is, hoe heb ik dat niet kunnen zien? En dan kunnen wij als gids die mensen uit dat kokon kunnen halen. Impulsieve zelfmoorden ligt vaak heel anders. Omdat die zo impulsief zijn, komt er vaak heel veel spijt, heel veel verdriet. En ze kunnen dat niet meer verwerken, want ze zitten aan de andere zijde. Maar ze zien en ze voelen wat dat veroorzaakt heeft. Niet alleen voor u, maar ook voor de geliefde, de mensen rondom u. En dat zijn de meest pijnlijke gevallen. Zeer lastig. Zelfmoord is geen oplossing, omdat uw probleem niet opgelost is. Je zit met iets. Iedereen zit met iets. En als je er echt niet aan onderuit kunt, dan moet je naar de bodem van jezelf gaan. Naar de bodem van jezelf. Totdat je effectief de kracht terugvindt om op te staan. En kijk hoeveel aanreikingen er zijn in uw leven. Hoeveel mensen bij u zijn die u goede raad willen geven, die u willen helpen. Want je wordt geholpen door het systeem. En negeer het niet. Zoek hulp. Maar je moet vaak heel diep gaan. En heel vaak zijn dat hele oude zaken, zaken van vorige levens, als ik het zo mag zeggen, die terugkomen. Mensen die geen vorige levens terug ontmoet hier. Met dezelfde problemen van vroeger, die u agressie tonen, die u minachting tonen, die allemaal zo van die zaken waarmee dat hij slecht loopt. En als je daar dus niks aan doet, dan is het u nog een keer tonen. Altijd is er een oplossing. Bij mijn ervaring met aan de overkant, als gids over de dood heen, mensen die wij een beetje vooruit helpen, waar we het zeer lastig mee hebben, zijn drugverslaafden. Zeer lastig. Men onderschat het probleem aan de overzijde dat het zwaar is. Men onderschat daar niet aan de overzijde, men onderschat het hier. Als je drugs gebruikt of alcoholieker bent, is uw geest beneveld. En wat gaat er over als u sterft? Uw geest. Dus uw geest is serieus zwaar beneveld, als ik het zo mag zeggen. Waardoor dat het helder worden moeilijk is. Omdat jij beneveld bent. En mijn ervaring, ik heb het maar ene keer geprobeerd om zo iemand vrij te krijgen, maar dat is mij dus niet gelukt. En het is daar niet aangenaam, omdat je hebt daar geen vat op. Die mensen zitten effectief volledig in een andere sfeer en een andere wereld, moeilijk te vatten. Dus het vraagt tijd. Het vraagt tijd om die weer hun geest helder te krijgen. Er wordt wel aan gewerkt, maar je moet ze eerst losmaken.
Alcoholiekers ook. Hè. Niet dat je een pintje drinkt, hè. Dat niet. Alcoholiekers zijn mensen die echt drinken om de geestbeneveling te beleven. Er is een dimensie, als ik het zo mag zeggen, waar ik de laatste tijd heel veel mee bezig ben. En dat is een dimensie waar wij heel vaak vertoeven, hier op aarde nog. Dus voordat je sterft. En dat is de dimensie van de dementerende. Mensen die onder narcose zitten. Mensen die dagdromen of dromen. Dat is zo'n sfeer waar dat uw geest ook vertrekt. Maar gaat niet aan de overzijde, maar hangt er zo even net onder. En je geest zit daar. Als je droomt, ja, dan zei het niet. Je geest is aan het dromen, hè? Niet je verstand niet, hè? Je geest is aan het dromen. En als je narcose hebt, zijn ook veel mensen die onder narcose bijna doodervaring hebben. Hè? Je bent er ook uit. Dat zijn dementerende mensen. Ik heb een dementerende vriend en als ik er naartoe ga, dan tune ik op dit niveau, waar dat ze normaal mijn geest vertoeven. Dan zeg ik tegen hem, ik kom af. Misschien een kleine anekdote van, verleden keer, dus niet zo lang geleden, ben ik er nog niet eens naartoe geweest. En ik heb mij op voorhand echt ingetuned van, in feite doet je zo'n brug naar zijn hoger zelf, en met die hoger zelf, als ik het zo mag uitdrukken. En ik zeg, ik ga komen. Die heeft mij dus nog nooit erkend, sinds dat ik er geweest ben. Ik heb mij nooit erkend. Maar deze keer heb ik er serieus op ingetuned. Het is de eerste keer dat hij mij zei, dag Michel. Er is contact mogelijk, maar je moet dus, als je zo niet meer kunt praten, praat dan zo. Dementie is een fysieke aangelegenheid, niet een geestelijke aangelegenheid. Dus als het een fysieke aangelegenheid is, heeft dat niks te maken met uw overgang. Dementie zou een verwerkingsproces inhouden. En door dat proces en door die toestand van dementie komt het eigenlijk heel vaak voor dat zij heel gemakkelijk overgaan. Omdat zij al wat zwevende zijn, bij manier van spreken. Bij dementerende hebben we echt geen last. Dementerende die gaan over, kunnen we direct vastpakken, bij manier van spreken. Omarmen en ja, het is een fysieke aangelegenheid en een verwerking. Mijn ervaring als geloof in de reïncarnatie, dat is een persoonlijke ervaring, een persoonlijk geloof. In die zin dat ik, als ik daarboven vertoef, er zijn verschillende meditatieve niveaus en er is zo'n niveau waar je ook je vorige levens kunt gaan voelen. Maar als je daarboven bent, is dat allemaal niet zo vast. Je kunt zo'n beetje voyageren in verschillende dimensies. En ik ben daar... Het verschil in beleving is anders. Als ik in een vorig leven beland, ploep, dan heb ik echt een gevoel van, dat ben ik. Dat ben ik. Je voelt dat. Dat is iets dat, en het soort beeld dat je krijgt is anders dan dat je gewoon bent als je in die astrale wereld rondreist. Het beeld is anders. En wat merkwaardig is, dat zijn flitsen. Hè? Het is niet dat je daar 10 minuten zit naar te kijken. Maar je herkent een belangrijke flits. En wat ook belangrijk is dat je soms gezichten herkent. Van mensen van, wat verdorie. Het is een diene. Die nu leeft. De wereld waarin wij leven, we moeten, denk ik, veel meer alert zijn. Veel meer ogen opentrekken, oren opentrekken. En geloven. Al wat dat je ziet, gelooft, het is een werkelijkheid. Er is hier geen fantasie. Zelfs als je denkt, alles is werkelijkheid. En dan begint je te leven, dan begint je te verruimen, omdat je andere dingen begint te zien. Als je de hele tijd op je bureau zit te werken voor je computer, oké, dat is dan uw leven. Maar doet je flappers open. En luister een keer naar mensen die je boodschappen komen brengen. Luister een keer naar de kinderen. De kinderen zijn degenen die het laatst geïncarneerd zijn. Luister een keer naar hun boodschap.
Ze gaan het u rap zeggen, ja, de kinderen spreken de waarheid, hè. De waarheid komt uit de mond van het kind, zeggen ze. Maar die zijn ook het laatst toegekomen, hè. Die hebben wel de laatste dingen mee voor u te zeggen wat je moet doen, hè. Je moet daar echt op letten, hoe dat die boodschappen doorkomen. Ik had zo een keer een verhaal, ik wil je dat wel eens vertellen, dat is nu al een tijdje geleden, maar ik vind het nog altijd een merkwaardig verhaal in de zin van, er is iemand die mij vroeg wil een keer gaan kijken naar een meisje van 14 jaar die gestorven was, waarmee dat ze een goede band had. Het was geen mama, geen papa, maar ze had een goede band mee en zei, we zijn eens gaan kijken, oké, dan ga ik eens gaan kijken. Ik ken die niet, dus ja, ik zie daar een juffrouw, dus ik veronderstel dat het dat is. Ik zeg aan die mevrouw hoe dat ik ze gezien heb, ja, dat is zeker zij. En zegt ze, ja, moet ik dat nu gaan vertellen aan haar papa en mama, dat hij ze gezien hebt? Ik zei, nee, zeker niet. Laat het maar gewoon gebeuren. Als het moet gebeuren, zal het wel gebeuren. Want dezelfde weekend was toevallig haar papa bij haar in de omgeving. En hij belde aan. Toevallig, hè? Kwam haar papa een keer goeiedag zeggen tegen die mevrouw. En ze heeft daar gezegd. Toeval bestaat niet, hè? Kijk rondom je wat er allemaal gebeurt. De echtheid verkondigen, ik kan het zo zeggen, van een bijna doodervaring is in vele gevallen moeilijk. Omdat men stuit tegen het ongeloof van de mensen en het risico dat hij je belachelijk gaat maken. Nu, dat was vroeger wel zo. Meer dan nu. De mensen zijn daar nu toch wel een beetje meer alert voor. Ze horen het ook veel meer. Er zijn ook veel meer boeken, er zijn ook veel meer ervaring, waardoor dat ze toch nog een keer luisteren. Maar ik zou die mensen die het ervaren hebben, zeker de boodschap geven van, vertel het. Het is voor u belangrijk dat je het meedeelt, anders zou je het niet beleefd hebben. Het is niet alleen voor u persoonlijk, hè? Egoïsten, hè? Deel het aan de mensen. Zeg het. Maken zij u, hebben ze daar een probleem mee? Dan is dat hun probleem. Maar hij heeft het aan gezegd. En wees gerust dat zij misschien eerst gaan zeggen van, zeg, wat voor een zeveraar is dat, een zwever. Maar heb toch uw eitje geplant, hè? Uw eitje geplant, hè? En laat maar een keer horen als ze een keer gedroomd hebben over wat dat ze gaan dromen. Deel het mede, dat opent de ruimte. Dat geeft mensen ideeën. Ik heb regelmatig, als ik zo'n voordracht gaf, achteraf mensen gehoord van, ik kan dingen plaatsen. Ik durf dat niet zeggen. Ik kan dingen plaatsen omdat ik het nu hoor. Mensen die, ik heb dat eens gedaan bij oudere personen, een keer gaan spreken. Velen staan naar u te kijken van, nou ja, tuurlijk. Omdat die al zo dicht staan, dat ze ook al vaak een ervaring hebben. Maar ze vertellen het niet. Ze vertellen het niet als ze 's nachts een keer iemand hebben zien passeren in hun kamer. Ze vertellen dat niet, dat is zot. Maar we zijn nu bezig om al die negatieve ideeën van vroeger, van die ook los te weken, omdat die nieuwe energieën komen van. De wereld beweegt enorm, hè. De boodschap van de klinkklare nonsens van mijn verhaal voor de wetenschappers is, doe wat je wilt doen. Als je interesse in hebt, dan zult je dat zelf tegenkomen. Maar in feite gaan we elkaar toch tegenkomen. Vroeg of laat komen we elkaar tegen. Op zeker moment, ik ken nu niet zoveel van wetenschap, maar ik hoor dat de wetenschapper toch op zeker moment geraken van, we kunnen hier eigenlijk niet verder zonder een andere dimensie daarbij betrekken. Meer en meer hoor ik dat. En dat is dus juist goed, dat we samen gaan werken. Of elkaar terugvinden. Een brug vormen, daaromtrent. A priori zijn die mensen, staan die daar niet zo voor open, omdat dat echt een meetbare oefening is voor hen. Daar, al wat ik beleef, onmeetbaar is, als ik het zo mag uitdrukken. Bewustzijn dat buiten uw lichaam is voor mij evident, in de zin, als ik mijn eerste fysieke uittreding, kwam ik terecht in Rio, in een kamer, volledig in kleur, en ik kwam bij een persoon die ik kende, van vroeger blijkbaar.
Dus dan ben ik daar wel, hè. Ik voel dat ik ergens anders ben, hè. Dus je zweeft wel, hè. Niet in je hoofd, maar je zweeft als wezen, als geest, gezweefd. Ik heb nog twee andere fysieke uitredingen gehad, die voor mij zeer aangenaam waren. De eerste was ik in één keer uit mijn lichaam, fysiek, en bevond ik mij boven de aarde. Dus dan zag ik de aarde voor mij, de bol voor mij. Dus ik weet niet hoeveel duizend kilometer dat ik weg ben. Maar ik ben daar dus wel, hè. En ik zie die aarde met andere kleuren dan ik zie als ik een boek neem of op tv kijk. Omdat dat geestkleuren zijn. En hij is dat groen van Brazilië anders dan hetgeen dat ik hier zie. Een tweede uitreding is dat ik nog verder gegaan ben. Dan ben ik tot Jupiter geweest. Ik wist niet dat Jupiter was. In één keer stond ik daar, boven een planeet. Ik zei, waarom zit ik hier? Maar ik ben daar dus wel, hè. En dan, ik kan dat niet bewijzen, maar ik kan maar zeggen dat ik er ben. En dan kan ik gewoon zeggen, oké, nu stop ik, hè, een keer terug. En dat gaat ogenblikkelijk. Poep, en zit terug in uw lichaam, hè. Wat ik toch nog wel even zeggen in verband met het leven na de dood, is naar mijn ervaring dat men ook onze eigen begrafenis meemaken. En dat is iets dat men niet vaak hoort. Maar uit eigen ervaring dat ik ze zie, dat mensen die gestorven zijn ook in de kerk zijn. Of ergens anders, maar die zijn daar dus. Waarom zeg ik u dat? Ik heb verhalen van mensen die mij gevraagd hebben van, wilt je eens meekomen in de kerk, omdat ze weten dat ik gids ben, om zeker te zijn dat een persoon overgegaan is. Ik kan het niet bewijzen, ik kan alleen maar zeggen dat binnen het scenario dat zich daar afspeelde, dat daar een ganse show is, bij manier van spreken. Waar in dat geval was het een dochter van 12, een kind van 12 die gestorven was, waar er evenveel astrale kindjes aanwezig waren als levende klasgenoten die in de kerk waren. Astrale kindjes van dezelfde leeftijd, allemaal anders gekleed, en die ik kan zien. Hoe zie ik dat? Ik heb een soort scanner in mijn hartstreek, en ik scan de kerk, ook zo mag ik zeggen, de plaats. En als ik dan voel dat er wat beweegt, dan vertaal ik dat in mijn derde oog, dan zie ik het. Dus het is soms goed om weten dat je ook op dat moment iets kunt voelen in de kerk. Natuurlijk heb je veel verdriet en zijn met veel dingen bezig en dat misschien een ander dat veel beter kan voelen op dat moment. Maar ik zou zeggen, als je iets voelt, pak het. Die mensen lopen door u, hè. Je bent een geest, hè. Die lopen door u, hè. Dus zij kunnen u niet pakken, hè. Maar zij gaan wel bij u komen, ze gaan u wel omhelzen. En dus als je ineens voelt van, ik voel hier iets. Ik voel een soort warmte of een trilling, pak het, alstublieft. En de mensen aan de overzijde, die doen echt hun best om aandacht te geven dat, ik ben hier dus wel, hè. Ik leef, dat is de boodschap, ik leef. En er is in die verhalen, ik heb nog bezoeken gedaan in kerken, afscheid nemen ze, nog eens. En dan zijn ze super blij dat ze een soort reactie krijgen. Al is het maar in gedachten. Je spreekt ook dingen uit. Gedachten. Begrafenis, crematie, is op zich, als jij als mens je wens hebt geuit van bijvoorbeeld begraven te worden, omdat je angst hebt van het vuur, dan is het best dat men je niet cremeert. Want dan kunt jij angst hebben, als je dat niet graag hebt. En dat is echt niet goed.
Anderzijds, één ding mogen we niet vergeten, u bent daar niet meer in. Men vergeet dat dikwijls. U bent daar niet meer in, uw lichaam. U bent gestorven, u bent eruit. Maar er is heel veel respect voor dat lichaam, omdat je ervaart wat je daar allemaal hebt mee beleefd, met uw corpus. En dat is juist hetgeen dat belangrijk is. Van, wat is uw wil, maar vergeet niet, u zit er niet meer in. Hè? Als men u cremeert, je gaat die warmte dus niet voelen. Hè? Ik wil nogmaals herhalen dat ik niemand wil overtuigen en dat het ieder voor zich is. Maar ik zou iedereen heel sterk aanraden om u te zien als iemand heel groot. Niet fysiek, maar geestelijk. Dat je begint te beseffen dat jij je eigen, en dat is zo misschien een cliché, een eigen realiteit, je eigen wereld creëert hier. Uw gedachten zijn supersterke wapens om te doen en te realiseren wat u zelf wenst. En gelooft het. Als u dat niet gelooft, gaan kijken waarom geloof ik het niet. Waarom heb ik daar angst van? Waarom durf ik dat niet? Maar eens dat je die punten hebt ontdekt in u, van ik ben meer dan een fysiek lichaam en ik heb een kracht in mij, een kracht, dan gaat je dingen in je leven realiseren. En in plaats van weg te lopen en te ondergaan, gaat jij een leiding nemen voor jezelf. Je gaat je vinden. En dan is het misschien sorry voor de anderen. Dan is het helaas voor de anderen, maar dat opent de poorten voor de anderen ook. Maar die persoonlijkheid, dat is waar dat we nu allemaal aan het werken zijn. De persoonlijkheid. Wie ben ik? Ik.